Zoals de moslims de jaarlijkse bedevaart naar Mekka kennen, zo kennen wij christenen ook de bedevaart. Jaarlijks reizen er duizenden, zelfs honderdduizenden mensen naar Lourdes en Santiago de Compostela. De vraag die wij ons hebben gesteld, wat doet zo'n bedevaart nu eigenlijk met de mens? Bedevaart kan je op twee manieren bekijken. Vanuit een christelijke visie, om bijvoorbeeld op zoek te gaan naar een hogere waarheid, om vergiffenis te vragen of om over God na te denken. Maar je kan het ook zien als een tocht voor jezelf, om na te denken, tot rust te komen, om de ervaring op te doen of gewoon om andere mensen te ontmoeten en vriendschapsbanden te smeden. Wij vertrekken vandaag aan de Sint Quintinus-kathedraal in Hasselt en hopen morgen de basiliek van Scherpenheuvel te bereiken. Dat heeft iets uiteindelijk. Het is dat wat ik ook te zeggen en denk, wat, normaal gaat je op een bepaald uur thuis zijn en je weet dat je thuis. Nu weet je nog niet wat je gaat doen om 8 uur. We zullen onze doelstelling bereiken. Wat is er gebeurd? Dat ding is kapot gesprongen. Ik wou aanspannen omdat er niet hard genoeg zat en ik trek dat kapot door mijn brute kracht. Moeten we nu terug? Wat? Dat is wel goed. Ik flik daar, ja. Het gaat verouderd zijn om iets te vinden. We kunnen altijd buiten liggen. Ja, ik zie een kapelletje erop zitten. Een kapelletje en een beekje. Mensen hebben dan veel te grap door. En dan bellen ze. Die worden zo hoog gehouden door sociale controle. Als ze daar dan iets zien. Ik heb geen zin om mijn leerkracht te pakken, man. Sorry, jongen. Mannelijk, jij zegt dat mannelijk gewoon duur door. Normaal is die net zo'n half uur te zoeken. Ik weet het niet, ik heb het nooit gedaan. Als... Lijkt me zo, hè. Ik vind het ook geen wijze, ik vind het ook geen optie eigenlijk. Optie, man? Nee, dat is geen optie. Goedenavond. Goedenavond. Wij zijn op tocht naar Scherpenheuvel, Bedevaart. En we zoeken eigenlijk een overnacht, een avond overnachten. Hier ergens een halen voor de morgen ze toch verder te kunnen zetten. Maar hier in het zaal. In de grote Sint Quintinus-kathedraal in Hasselt vond ik wel onmiddellijk een heel speciaal moment. Zodat we beginnen bezinnen van gewoon naar die kaarsjes kijken van de 4 kaarsjes. Ieder kaarsje eigenlijk symbool voor ieder van ons. Ik ben absoluut moe. Ik kan dat wandelen normaal wel aan, maar als je nu ook op zit met de beelden en op een
aflopen om voor de groep of net achter de groep te zijn. Ik vond het heel straf dat we zo rap een slaapplaats gevonden hebben. Heel vriendelijke mensen. Wat mij vooral opviel, dat was dat mensen als je zo op tocht bent, u aanspreken of zo van die dingen. En hier in Halen was het eigenlijk ook met die slaapplaats vinden. Heel vriendelijk. Ik had geen twijfels dat wij een slaapplaats zouden vinden. Er is altijd wel iemand die iemand binnenhaalt of die iemand helpt. Mensen zijn eigenlijk helemaal niet zo sociaal als mensen tegenwoordig denken. Scherpenheuvel is voor mij vooral bezinningen. Ik denk dat daar vooral Scherpenheuvel om gaat. Een tocht met kameraden. Een mogelijkheid tot nadenken. Vluchten van alles. Alles achter ons laten om een sfeer plezier maken. Ik heb deze tocht sowieso opgevat als een soort van uitdaging. Ook voor mezelf, om het helemaal uit te wandelen en te doen. Ik heb eigenlijk de mensen hier beter leren kennen. Wat ik voor morgen verwacht, is eigenlijk gewoon hetzelfde als vandaag. En gewoon zien dat we ons einddoel bereiken. Hoe gaan we nu? Zijn we dat niet fout aan het gaan? Nog wel zwaar. Wat dan? Gewoon. Die laatste kilometers? Nee. Die dan op de weg. Klopt niet, hè? We dachten ook onze shortcut. Dat is dan de vorige soort. Met andere woorden, hebben we dikke omweg gemaakt. Ah, oh, jong, 2 meter, jong. Ja. Dat is de grote weg hier. Mag je nog lopen? Ja, nogal. Ik zou zeggen. Kunststraat, fijn eruit. Echt, joh.